Goedenavond, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Het is zondag 16 mei en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het Watersnoodmuseum verhuist naar buiten. Althans, een klein stukje van het museum. Dat kan door geld van het Kickstart Cultuurfonds. Dat speciaal is opgericht om musea coronaproof te maken. Ja, daar zijn we heel erg blij mee, want het museum zelf moet nog gesloten blijven. Dus dat we nu de mensen toch iets kunnen laten zien vanuit het museum. Communicatie tijdens en na de ramp, ja, daar zijn we heel blij mee. Er komen 15 billboards, grote billboards op betonnen voeten met aan beide kanten een foto. Impressies van communicatiemomenten in 1953, maar ook tijdens rampen anno nu. Dus New Orleans, Sint Maarten, dat soort rampen. Ja, we zien eigenlijk nog niks, hè? De dijk is nog helemaal leeg. Dinsdag moet het open gaan. Komt het allemaal wel goed? Het komt allemaal goed. Maandagmorgen vroeg komt hier een grote vrachtwagen en die gaat die 15 billboards neerzetten. En die staan er dan de komende maanden voor publiek om te bekijken. Wandelaars, fietsers, passanten, ze zijn allemaal van harte welkom. In ieder geval, zolang de deuren nog gesloten zijn, zijn wij hier heel erg blij mee. Ruim 30 Zeeuwse kerken ontstaken vanmorgen de regenboogkaars. Zoals hier in de PKN-kerk in Bosselen. Kerken die meedoen willen laten zien dat ze de LHBTI-gemeenschap accepteren binnen hun geloofsgemeenschap. Het initiatief komt van het Antidiscriminatiebureau Zeeland. En zij hebben ons zelfs de kaars gegeven, nota bene. En eigenlijk schaam ik me daar een beetje voor. Dat dat nodig is. Dominee de Kam zegt dat het geloof mee moet met zijn tijd. Het is belangrijk dat je een onderscheid maakt tussen dingen die in de Bijbel staan, die vanuit die tijd, in die context, in die oude tijd geldig waren. U zegt eigenlijk van op dat soort vlakken moet de kerk echt wel eens veranderen. Ja, zeker, zeker. De Kam zet de deur voor de LHBTI-gemeenschap wijd open. Ze hoopt dat veel kerken volgen. Wat zou u tegen de LHBTI-gemeenschap willen zeggen? Nou, ik zou eigenlijk tegen de kerk willen zeggen, genees de pijn van deze mensen. 16 middelbare scholieren gaan in september op pad met het zeilschip de Vrijbuiter. Vanuit Zierikzee varen ze dan naar Den Helder met schipper Wiebe Radstaken. Ja, te gek. Ja, dat is ontzettend leuk. Ik heb dat al vaker gedaan op zee, maar nu dus zonder te vliegen. Dus ja, ze komen aan boord met hakken en ze gaan van boord met blote voeten, zeg ik altijd maar. Onderweg leren ze naast hun huidige schoolwerk alles over klimaat, duurzaamheid en het zeilen met een groot schip. Wij leren ze alles van wat wij ongeveer hebben opgedaan de afgelopen jaren, zeg maar. Maar dat heeft ook te maken bijvoorbeeld met hoe krijg je het voor elkaar dat je als groep gaat koken. Dus het is niet een cruise of zo, maar het is echt dat je samen dat schip gaat varen. Dat is het idee. De reis duurt 3 weken en is georganiseerd door Stichting Het Wijde Leren. Jesse Evers uit Zeer-Arenskerken wil heel graag mee met het avontuur en is al druk aan het sparen. Ja, klopt. 3 weken op zo'n zeilschip lijkt me fantastisch. Je bent al aan het sparen zelfs, want het kost wel €2000. Ja, daar ben ik hard voor bezig. Ik werk ook zelf en sponsoringen en zo. Je moet wel je schoolboeken meenemen, heb ik begrepen. Het is niet helemaal zonder lessen. Nee, dat wist ik al. Er wordt gewoon les gegeven aan boord. En de toetsen gaan waarschijnlijk ook gewoon door. Maar ja, daarnaast leer je heel veel over duurzaamheid en het varen. Voor Zeeuwse zaalvoetballiefhebbers met ambitie is Groene Ster in Vlissingen al jarenlang de club waar je wilt spelen. Maar sinds een poosje heeft die vereniging er een concurrent uit de provincie bij. We zijn vandaag bij ZVV Middelburg, een zaalvoetbalvereniging die ik een jaar geleden samen met mijn 2 broers heb opgericht. We voetbalden allemaal op verschillende plekken bij verschillende teams. Toen kwamen we met het idee om een zaalvoetbalteam, een vriendenteam te starten waar we regionaal zouden spelen. Het bleek uiteindelijk zo'n succes dat we zoiets hadden van laten we dat officieel maken. De zaal is vanwege corona nog verboden terrein voor ZVV Middelburg. En daarom wordt er voorlopig op pleintjes in de mortieren getraind. Waarom de straat eigenlijk is omdat de straat in ons opzicht het meest op zaalvoetbal lijkt. Als je op kunstgras gaat trainen doen sommige jongens noppen aan.
En dat is natuurlijk anders dan zaalvoetbalschoenen. Volgend seizoen speelt er een mannen- en vrouwenteam van de nieuwe vereniging in de hoofdklasse zaal. Naast het zaalvoetballen ben ik zelf trainer bij het meidenteam van JVOZ. Vanuit de groep bleek er interesse te zijn naar het zaalvoetbal, omdat ze weten dat ik zelf een zaalvoetbalvereniging hiernaast heb. En toen ben ik eigenlijk met de KNVB gaan bellen en zo is het balletje gaan rollen eigenlijk. ZVV Middelburg is dus ambitieus, maar van rivaliteit met Groene Ster is nog geen sprake. Wat hun hebben neergezet is natuurlijk heel mooi, topprestatie. En ik denk dat we gewoon allebei dezelfde taak hebben, dat we zaalvoetbal hier in Zeeland überhaupt groter maken. Vanochtend scheen af en toe de zon en met een beetje geluk kon je droog een wandeling of fietstocht maken. Maar al gauw kwamen er buien achteraan en overal in de provincie zijn wel buien gekomen. Het is op dit moment ook wisselend bewolkt en vanavond blijft het buiig, met soms ook in het oosten een kans op onweer. Later vannacht wordt het geleidelijk wat droger. De wind is matig en komt uit het zuiden, aan zee soms vrij krachtig, bij minimumtemperaturen tussen 9 en 11 graden. Morgenochtend is het bewolkt, af en toe valt er regen. Overdag wordt het geleidelijk buiig en dan krijgen we ook de zon te zien. In de loop van de middag ziet het er naar uit dat het droger en vrij zonnig wordt, met dan temperaturen tussen 11 en 14 graden en een wind die naar het noordwesten draait en matig tot vrij krachtig wordt. Ook de komende dagen blijft het wisselvallig en te koel voor de tijd van het jaar. Elke dag krijgen we wel te maken met buien en de temperaturen schommelen rond 13 à 14 graden. Tot zover. Blijf kijken, want hierna hebben we onder meer Regionet met ook reportages van andere regionale omroepen in ons land. En ook weer een aflevering van Waar gebeurt, over bijzondere plekken in de Zeeuwse geschiedenis. Nog een fijne zondagavond en tot morgen.